Rozum in het Westerkwartier, of zoals ze hier zeggen, Westerkwartier, is ook in de race voor het schierste dorp in Grun. Nou, vandaag mooi weer de wie. Dat zal van het weekend niet aan zijn, want temperaturen allemaal de bij de 25 graden. Dat is dan gemiddeld. Alleen nog die noordoostelijke wind. Die wordt staken. Nou, en die mocht het langs de kust vooral wat frissen. Maar voor de rest verder de provincie in echt een plooitje. Zondag die wordt allemaal wat zwievelachtig. Eerst maar eens even overnomen en vannacht. Het is helder en vrij rustig weer. De wind die neemt wat in kracht af, zwak tot motig. Nou, of het zou misschien nemen vrij krachtig. En die komt uit het noorden tot noordoosten. Temperatuur 11 graden. Nou ja, en voor de rest mist of nevel? Nou, misschien een mistbankje, maar daar blijft het dan eigenlijk ook wel bij. Men een dag met de zon vol op bij. Nou, en het wordt ook een prachtige zomerdag, maar die temperatuur die gewoon verder de provincie in richting 24 graden. Alleen nog langs de kust, daar blijft de temperatuur wat achter, om het bij de 20 graden. En dat heeft alles te maken met die noordoostelijke wind die het aantrekt. Die wordt motig tot vrij krachtig en misschien zelfs later op de dag wel krachtig. Een windkracht 5 of 6 langs de kust. In de open met nacht, redelijk helder, maar er komt geleidelijk aan ook wat meer bewolking en 11 of 12 graden. Zondag, dit begint het al een beetje spannend te worden. Want Noord-Sun is er inmiddels ook al bewolkt. En in het zuiden van het land de eerste regen- en onweersbuien. Die komen deze kant op, maar doordat er een stevige noord-noordoostelijke wind staat, motig tot krachtig, duurt het nog wel even voor of dat ze er ben. Overdag gewoon droog weer, 18 tot 23 graden. Nou ja, en geleidelijk aan dus wel die touwnemende bewolking. In de open nacht die eerste regen- en onweersbuien. Nou, in de door-door-noord toch echt weer zovallig. Maar ja, misschien valt het allemaal nog touw in en wordt het een beetje uitsteld, maar als het nou eerder komt, dan kun je dat volk ook al wel maken. Want hou feller, mug en horsel steken, des te eerder de dunder lus zal breken.